Boef TV, man. Deze paar dagen was ik afwezig. Ik was even op mijn money. Niet alles kan gefilmd worden, maar ik ga jullie weer meenemen deze dagen, man. Bang, bang, bang. Gewoon Boef, man, in de studio bij niemand minder dan Daibi, brada. Daibi Tunes, alleen maar vuur, man. Connect die man. Vinage hier ook. Hou die man in de gaten, man. Bang, bang, ha. Video dingen met niemand minder dan Gucci Boy, Monsif. Met doste vinger op haar kletje. Wanneer ik haar genadeloze dwars door haar clutch. Tot ze automatisch begint te praten over de kluis van haar baas. Fuck ik met zijn Partje pakken, gewoon in mijn eigen city, je weet toch? Esso naar Farid, knip bij hem, station Alkmaar. Binnenkort ook Insta, bang bang, Jopie in de bek. Huh? Kijk wat mijn kapper luistert, brada, dat is gangster. Of niet, Jopie? Oh, man, Farid, goeie man. Goeie man, goeie man.